Ik vertik het, ik doe het niet. Je zou wel moeten. Nee, ze gaan maar zonder mij. Maar... kan me niks schelen. Die voelen zich ergens ongelukkig over. Wisten jullie al dat wij hierboven alles kunnen horen? Lucie en David hebben er nog geen idee van dat dit een heel bijzondere plek is. Het is tenslotte Troetelland, waar de troetelberen wonen. Vanavond wordt de grote berenprijs uitgeloofd. Aan de alleraardigste beer. Maar laat ik ze zelf het woord geven. Wie maakt al je dagen blij? Wie gaat lachend voor geen wolk opzij? Wie helpt je weer elke keer? Een troetelbeer. Dat is je beste vriendje. Wie vind je s'nachts op de tast? Wie kruipt naar je toe? Wie houdt je vast? Wie zorgt voor het mooiste beer? Een troetelbeer. Het is je beste vriendje. Ben Hartebeer. Ben Zonnebeer. Door mij schijnt soms de zon weer. Ben Brombeer. Soms gaat het zo. Ben Knuffelbeer. Ben Veersbeer. Ik vrolijk je op, dan lach je weer. Blaas vaak, geef mij vaak cadeau. Ben Wensbeer. Ik breng geluk. Ik ben je vriend en het gaat nooit stuk. Een troetelbeer geeft steeds meer. Wie zag ooit zo'n lachend volkje? Wie volgen de regenboog dwars door een wolkje? Wie blijven voor altijd trouw? Troetel, beren houden van jou. Word ik bedroefd van. Kap op, Knuffelbeertje. Misschien kunnen we helpen. Het geluid komt van beneden. Eens kijken wat daar gebeurt. Waar? Eens kijken. Oh, daar is het. Ik doe het niet. Ik ga niet verhuizen. Ik blijf hier. Maar je moet toch met je ouders mee? Niks hoor. Ik loop weg. Dat doe ik. Wat mijn ouders doen kan me niet schelen. Het interesseert me helemaal niks. Oh, dat klinkt niet zo best. Net wat je zegt. Dit wordt de karwei voor vriend Beertje. Ze hebben liefde nodig en sympathie. Ze moet aan het lachen gemaakt worden. Echt iets voor mij. Nee, ze moeten met iemand kunnen brommen. Ah, een lekker dutje, dat hebben ze nodig. Ik wou. Wow, wat dacht je van een verjaarspartij? Laat mee maar eens. Ik wou. Nee, ik ga. Ik wou. Nee, ik. Ik wou wel eens even uitspreken. Net als altijd wilde iedereen wel helpen. Maar vriend Beertje en Hartebeer sprongen vlug in hun wolkenwagen. En daar gingen ze. Hoi. Wie zijn jullie? Wij zijn troetelberen en ik ben vriendbeertje. En ik ben hartebeer. We zijn gekomen om jullie te helpen. We willen jullie vriendjes zijn, wat er ook gebeurt. Ja, kunnen jullie soms verhuizingen tegenhouden? Nou, nee. Maar we kunnen wel aardig voor jullie zijn. Kijk, aan zo'n prentje dat op onze buik zit, kun je zien dat er een vriend staat. Kan mij wat schelen, ik wil geen vrienden meer. Werkelijk, het is veel beter zonder. David, zeg dat nou niet. Waarom niet? Het is zo. Dit is veel ernstiger dan ik dacht. We komen terug, hoor. Maak je geen zorgen.
Hartebeer riep iedereen bij elkaar in de hartenhal. Zij besloten dat dit een karwei was voor allemaal. Ten slotte kunnen 10 beren meer dan 2. Als David al die nieuwe vrienden zag, zou hij toch wel blij zijn, dachten ze. Met vel, zeg. Nou, ik ben blij toe, hoor. David is net weggelopen. Oh, nee. Ik ga hem zoeken. Ja, ik ga hem maar gaan. We gaan toch zeker met z'n allen? Als ze maar opschieten. Want terwijl ze staan te praten, is David al een heel eind uit de buurt geraakt. Hij komt nu bij het hek van een vreemd park. Dat barst maar. Dan niet. Oh, sorry. Ik dacht dat je misschien dorst had. Wat doe je hier trouwens bij dit hek? Ik ben weggelopen. Ja, dat is mijn zaak niet. Maar als ik jou was, zou ik niet naar binnen gaan. Daar zou ik makkelijk spijt van kunnen krijgen. Kan me niks schelen. Nou, mij ook niet hoor. Was dat wel zo? Ging ik meteen terug? Kan me niet schelen. Niks kan me meer schelen. Het interesseert me allemaal geen barst meer. Ze doen maar. Zonder het te merken is David op zijn tocht dwars door het park in een vreemd land terechtgekomen. Hij mag wel oppassen, want in dat vreemde land is iemand die hem hoort. Iemand die in een akelig, ijskoud, griezelig kasteel woont. Iemand die ook zelf een akelig, ijskoud karakter heeft. Professor Koudhart. Ik hoef helemaal geen vrienden meer. Het zal me een zorg wezen. Wat is dat? Laat ze maar barsten. Ik doe niet meer mee. Kan me niks schelen. Niks. Ah, een nieuwe gast. Die moet ik gaan verwelkomen. Mijn wagen.